Naast mij zit Manon. Hallo. Jij bent actrice bij het Pauperparadijs. Ja. Wat ben je nu aan het doen? Nou, ik ben me aan het opmaken. Niet dat je het heel erg ziet van grote afstand, maar ik probeer er wat van te maken. Ja. Dat is het. Maar we maken ons niet heel erg op. Een beetje. Ja, we spelen buiten natuurlijk. We spelen buiten en als het regent, ja. We zien eruit als een koala. Maar wat was je net aan het doen buiten? Ik was aan het soundchecken. Dus dan gaat Peter Zwart, die het geluid doet, samen met Sander. Die gaan dan even checken of ik goed te verstaan ben. En of ik op mijn oortje, hier, of ik Sander kan horen. En dat betekent ook dat ik andere acteurs kan horen. Ja, want anders dan krijg je niet alles mee. Dan krijg je niet alles mee. En vooral als je zangpartij hebt, die ik eigenlijk helemaal niet heb. Maar dan kan je de muziek niet horen. Of slecht. Ja. Omdat er geen monitoren op de vloer zijn. En welke rol speel je? Ik speel Moeder Neeltje. Dan Moeder Neeltje. Dan speel ik de weeshuismoeder. Dan weer Moeder Neeltje. Dus ik moet veel omkleden. Ja. En dan speel ik een parlementslid. En dan speel ik Thea Torop. En na Thea Torop speel ik weer Thea Torop. En dan weer een parlementslid. En dan ben ik klaar. Heb je een favoriet? Nou, ik vind eigenlijk... Ik vind Moeder Neeltje heel leuk. Ik vind die weeshuismoeder vind ik heel leuk. En Thea Torop is eigenlijk een beetje de rol waar ik de meeste scènes in heb. Dus dat vind ik eigenlijk super leuk om te doen. Ja. Ja, doe je ook goed. Dankjewel. En we zijn bijna bij het einde. Ja. Dan zit het erop. Oké. Wou je nog iets vragen? Kijk, ik breng nu een... Nou, dat zie je dus helemaal niet. Kijk. Ja, dat zie ik wel. Ik breng het hier ook op. Ja. En dat zie je dus eigenlijk ook nauwelijks vanavond. Ik kan zo make-up lessen geven. Ja, een vlog. Ja. Ik wil ook een lesje van je krijgen, hoor. Ja? Ja. Een beauty vlog. Beauty vlog. Kan ik wel gebruiken? Nee, nou, volgens mij, Anouk, heb je dat niet nodig. Oké. Okay. Maar kan je dat heel goed. Nou, dankjewel. Jij ook bedankt, hè.